In de nacht van Freed Fjouwer op 4 september 1942 klimmen 251 vliegtuigen vanuit Zuidwest-Engeland de tjustere nacht te mjetten. Doel is het bombarderen van een vliegtuigfabriek in onder andere Bremen. 12 Britse bommenwerpers gingen verlen. Daarbij ook de Lancaster, die boven de Friese Waardeilanden rekken wordt, toch Duits geskut. Een Duitse nachtjager zit nog op het taststel dat banend deel komt in een oude vingen. Onboord wienen 4 Britse en 3 Canadese bemanningsleden. 3 man, hoe leef je het net? Het taststel is pas Vlienierburgen, het zwier versmarge plak dat het taststel 74 jaar lei is inpakt om verdere versmarging van het natuurgebied van te komen. In oktober 2017 komt er een bijzonder moment voor de nijbesteen. Bij een minuut stilte worden de bemanningsleden betocht. F-16's, een Spitfire en de jennis nog vliegende Lancaster van de Royal Air Force uit Engeland doggen een san in de flypast. 2 pakenzusters van de piloot binnen erbij. We spreken een soort waardering uit voor de inspanningen van de stichting SMAMF, die het initiatief nam van de laatste ere onder bemanning van de Lancaster.